Oye, piquita, Rocky, no pasa conmigo. Oye, piquita, por mí no pasa conmigo. Waarom mensen? Ik ben Sontje van Gebroeders Wolf en we staan vanavond weer in Vilitalia bij Pachanga. Met onder andere Toesenk, Isario en nog veel meer artiesten. We gaan even een paar mensen catchen vanavond, kijken hoe scherp ze zijn. Als ze dronken zijn of nuchter. Wie weet. Maar in ieder geval, nu krijg je even de tijd om te abonneren, like en deel. Wana Basilano. Esa kita Pachanga. Candela, candela. Hebben jullie er zin in? Zeker. Niet in die vragen, maar in dit feest. Zeker, zeker. Jullie dansen? Ja, sowieso. 100%. Welke artiest ga je het meeste los op? Het meest los op? MC Oye. Oké. Welke? Zo. En dan? Milkshake. Milkshake. Wat zien dan? Wat ik ook kwe, sikko dam. Sowieso. Hey! Vies man. Ik heb ook een paar vragen voor jou hier. Oké. We zijn hier bij Pachanga. Oké. Ben je Antilles? Ja. Nee. Sowieso. Weet je wat Changa betekent in het Antilliaans? Ja, Changa. Chica. Nee, Changa. Jij hebt wel vieze gedachten. We gaan even snel naar de vragen. Oké, luister goed. Jullie mogen elkaar helpen. Oké. Of kijken hoe slim zij is. Alleen maar, ja? Dat is leuk. Iemand rent in een park heen en weer. Ja, in een park heen en weer. Heen doet hij maar 90 minuten over. En opeens terugweg, 1,5 uur. Hoe kan dat? Het is evenveel. Dat is evenveel, sowieso. Ja. Sowieso. Wist je Hey, HBO hè? HBO. HBO. Echt niet die shame zetten, bro. Oké. Volgende vraag. Een vader en een moeder gaan picknicken. Ja? Samen hebben ze 3 kinderen. Elk kind heeft 2 kinderen. Hoeveel mensen gaan naar picknicken? Moet ik het herhalen? 2 keer 3 is 6, plus die ouders is 8. Nou, 6, 7, 8. 8. Een vader en een moeder gaan picknicken. Ze hebben samen 3 Ja? kinderen en al die 3 kinderen. Samen hebben ze 3 kinderen. En elke kind heeft 2 kinderen. 6 plus 2 is 8. Je kan me niet pakken. Kijk hier. 8. Wat denk je? Nee, ik weet het niet, want ik- veel meer. Al die kinderen hebben 3 kinderen. Dat is 3 Nee, plus 2 kinderen. 3 kinderen hebben 2 kinderen. Al 2 die keer 3 kinderen is 6. 6 plus 3 Ja. plus die 2 ouders. Je bent er bijna. 6. Want al die 3 kinderen hebben 2 kinderen. Dat is 2 plus 2 plus 2 is 6. Dat zijn Jij weet het, hè? 10 kinderen. 12. Hoe weet je dat? Ik was aan het nadenken. Hoe heb je dat geteld? Zij. Wat zijn het? Dat was gewoon 12. Ja. Maar een vader en een moeder gaan picknicken. Ik heb nooit gezegd dat die kinderen meegaan. Tweede. Je kan me niet pakken. Dat is niet eerlijk. Ik sta hiernaast. Steve Marta. Marta. Hij is Rasta praten of gewoon als Steve praten? Als Steve vanavond. Dat is goed, man. Heb je er zin in? Ja, man. Zeker. Op wie hoop je dat het helemaal los gaat vandaag? Toesink. Zo zing lekker. Jawel. Close dance. Jawel, man. Jawel. Je gaat zo op jacht? I don't know. Misschien wel, misschien niet. Je moet wel dansen toezingen. Ik ben sceptisch. Oké, is goed. Ik heb een paar vragen voor jou hier. Ik ga kijken hoeveel jij al op hebt. Wauw. Ja? Oké. Ik begin makkelijk, man. Noem 2 steden van Curaçao. 2 maar. Santa Maria? Steden. Er is geen steden. Er is wijk daar. 2 steden van Curaçao. Ja, man. 2 maar. Steden. Geloof in jezelf, man. Vertrouw jezelf. Ja toch, er is geen steden. Er is wijken. We hebben wel 1 stad. Willemstad. Dat was het. Dat is sowieso. Maar die Santa Maria ook kom je erbij. We hebben maar 1 stad. We hebben een eiland, hè. Oké. Ja. Ik dacht wel, maar oké. Ja? Oké. Welke land heeft een dierennaam in het Engels? Later. Dierennaam in het Engels. Ja, man.
Nou, je verliest me hier, man. Turkije. Serio? Wauw. Oké, makes sense. Makes sense. Ja toch, ja toch? Makes sense. Oké. Een vader en een moeder gaan picknicken. Samen hebben ze 3 kinderen. Die 3 kinderen hebben elk 2 kinderen. Een vader en een moeder gaan picknicken. Vader en een moeder. Samen hebben ze 3 kinderen. Elk kind heeft 2 kind. Hoeveel mensen gaan dan picknicken? Die vader en die moeder. Wat zeg je? Die vader en die moeder. Ja? Hoeveel dan? Ja, 2. Hoezo? En die kinderen dan? Ja, je zei niet dat die kinderen gingen picknicken. Oh, boom. Ja, dat is het, dat is het. Wil je nog eentje? Oké. Iemand rent in een park heen en weer. Heen 90 minuten. Terugweg opeens... Sorry. Terugweg opeens 1,5 minuut. 1,5 uur, sorry. Heen 90 minuten? Ja. En terug opeens. 1,5 uur. Hoe kan dat? Hij doet er langer over. Heen 90 minuten. Zelfde perk, zelfde route pakt hij. 90 minuten. En terugweg 1,5 uur. Is hij moe geworden? Hij is moe geworden. Dus ja? Denk je? Ja. Bang Steve. Nou, Bosamba, serio. Dus Hetzelfde, hè? Denk aan een voetbalwedstrijd. 90 minuten. 90, ja? 1,5 uur. Hetzelfde. Een uur, 60 minuten, nog een half uurtje erbij, 90. Maar die mag je bafel aanhalen, hè? Doe je ding, doe maar piep. Kom in Korem is 1,5 uur. Ja, je Is inderdaad, ja, wauw. Hetzelfde, hè? Dat was het, man. Thanks, man. Ja, rustig, hè? Relax. Dit is de grootste TikToker van Cura, bro. Die danser en zo. Nee, niet zo. Naast wie sta ik dan? Godskind, man. Godskind. Oké, ik ga even testen hoe scherp je bent, ja? Ja, toch? Eerste vraag van jou, hoeveel cijfers heeft een alfabet? Ik heb iets aan maar die bommeester die een baas man. Ja, man. Dat moet stinken, hè? Ik hoor je, man. Je moet hier, bro. Het is normaal. Alfabet heeft geen cijfer, Maar trouwens. Wat dan? Letters. Hoeveel? Ja, hoeveel letters? 26, man. Fout. Ja, dan weet ik niet. Het is 25, toch? Nee. 27. Nee, 26. Ja, man. Ik ben echt... Je bent nog nuchter. Ik ga... Oké, wacht. Luister. Een vader en een moeder gaan picknicken. Ja. Ja? Ze hebben 3 keer... Ja. Wat is dat? Nou, daarbij komen hier op het terras. Biertje, dit, dat. Oké, bon? Ze hebben 3 kinderen. Elke kind heeft 2 kinderen. Ja? Hoeveel mensen gaan picknicken? Elke kind heeft 2 kinderen. Oh, die broer. Ik weet het zelf niet eens, bro. Ik denk aan 4. No, 4 no. Elke kinderen. 2 kinderen. Kijk man. Dat is 3 kind. Kijk man, 3 kind mal 2. Dat is 6. Ato ik mama met een ootje no. Kijk mama met dat. Boom. Ik ga je nog een keer vragen, ja? Ah, opnieuw. Een vader en een moeder gaan picknicken. Ja? Ze hebben 3 kinderen. Ja. Elke kind heeft 2 kinderen. Ja? Hoeveel mensen gaan picknicken? Kijk naar je matties of zo. Hè? 2. Waarom? Ik weet niet. Maar broer. Oké. Mag ik ook vragen stellen dan? Kijk, heel makkelijk. Een vader en een moeder gaan picknicken. Ja. Dus dat is 2. Ja toch. Dat ze kinderen hebben, dat is details. Zo. Ja? Okay, Wat is jouw vraag? Hoeveel maanden hebben 28 dagen dan? Allemaal, 12. En hoeveel provincie heeft Nederland? 11. Fout. Ook 12. Overnemen, snelheid hè? Ook 12. Snelheid, overnemen. Next. Next. Oké, stel je... ja toch, stel je voor. Je zit in Je zit in een file toch? Ja. Je zit voorop. Ja. Wie zit achter jou? Ik zit in een file voorop. Ja man, je zit in de file op de snelweg. Ja. Maar je zit voorop. Wie zit achter jou dan?
Huh? Wat bedoel je niet, man? Broer, je zit voorop. Wie zit achter jou dan? Niemand. Willen die antwoord weten? Niemand. Ropik. Oké, mensen. Ik sta hier naast Sig Michael. Ik ga ze niet eens laten voorstellen. En Ray, als je van Cura komt, dan hoef ik hem ook niet voor te stellen. Ray, ik ga deze vraag aan jou stellen. Noem 2 steden van Cura. Steden. Willemstad, Otterbaan. Willemstad en Otterbaan. 2 steden. Denk het. En... Seru Fortuno. Nou, Roman, met hoop je mijn kamer ke baan wala men. Hoop jij nou lana ke men. Nood. Oh, Terracora. Que pas Terracora? Tá met un stato. No, Terracora tong tierra mati. Bo, Muizenberg. Que pas Muizenberg? Tá met un stato. No, tong dorp. Un dorp? Briefagato. Tá met een dorp. Oh, Buena Vista. Toer tot dorp mati. Corsons ben. Ah, het staat. No, dorp het al. Dan je moet de boterham kon haakje voor zo. Amen. Qua bare we kunnen zitten. Willemstad. Nou, kan zou die staat. Maar, ze. Willemstad. Oké. Een cowboy komt op... Een wat? Een cowboy. Ja, Ja, wat heeft een cowboy? Een cowboy bedoel je? Nee, cowboy toch? Weet die man? Ja, die man. Een cowboy. Ja, wat heeft hij? Ik ook cowboy. Wat is Oké, cowboy, ja, cowboy. Ja toch, hij komt op vrijdag. Ja. Hij blijft 2 dagen slapen en vertrekt weer op vrijdag. Hoe kan dat? Dus een cowboy komt op vrijdag. Hij blijft 2 dagen slapen. Coma. Hoe bedoel je coma? Hij ligt in coma. Hij slaapt 2 dagen, maar hij ligt in coma. Hoe bedoel je coma? Hoe kom je daaraan? Hij slaapt 2 dagen en daarna vertrekt weer op vrijdag. Snap je? Ah wel, de rest van de week slaapt hij niet. Ja. Broer, luister dan. Wat heeft een cowboy? Die heeft toch een paard? Hé bro, ik zit hier tussen alsof ik weet helemaal niks. Die heeft toch een paard? Ja. Hoe heet die paard? Vrijdag, die paard niet, vrijdag. Ik sta naast. Mike man, Mike. Mike? Ja toch, Amsterdam. Wat? Bier Jakinang. Wat? Wat voor... En jij bent? Ik ben Tahir, man. Tahir. Boys, wat verwachten jullie van vanavond? Zo, veel dingen, man. Zoals? Zoals alles gewoon, man. Billen? Ja, zeker. Billen niet, ik ben met vrouwtje, je weet toch? Waar is vrouwtje? Vrouwtje staat daar zo. Mag je niet kijken? No man, moe man. Je mag niet kijken? Moe man. Vandaar die zonnebril. Je weet toch, night vision. Night vision. Oké. Maar we verwachten sowieso Candela vandaag, je weet toch. Nou, Candela sowieso. Boys, even snel 2 vragen, ja? Ja toch? De eerste vraag, hoeveel cijfers heeft een alfabet? Alfabet heeft geen cijfers, heeft letters. Ja, ook zouden, man. Hoeveel dan? Ik weet niet, man. Man, ik zou het niet weten, man. Ik zou het echt niet weten, man. Hé, het is een cap, man. Het is een cap, man. Het is een cap. Het is een cap. Als ik al... Als ik alleen... Nee. Als ik alleen kijk, geven ze me al die side-eye, snap je? Niet doen. Laat dat. Oké, hoeveel cijfers heeft de alfabet? Alfabet heeft geen cijfers, man. Hoeveel letters? Ik raad 10, 11. Letters? Cijfer. Wow, hij knokt mij. Letters. Hij is ook slim. 11? 11 letters, man, denk ik. Nee, man. Nee? Je mag ze tellen als je wil. Zo. Ik weet het ook niet, man. 26. Wat? 26 letters. Ja, luister. Dus ik heb iets dat jullie moeten zeggen, een zin dat jullie moeten opnoemen. Maar jullie moeten het 5 keer achter elkaar zeggen. Ja toch? Jullie zijn ready?
Zijn jullie ready? Ja? Ah, no spang. Je moet dit 5 keer achter elkaar zeggen, maar snel. Ik mix whisky in de whisky mixer. Zo kan dat niet, man. Ik ben helemaal dus, man, broer. Ik zeg je... Nog een keer. Ik mix whisky in de whisky mixer. Ik mix whisky in de whisky mix. Oké, maar doe zelf dan. Ik mix whisky in de whisky mixer. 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 Sende. Ik mis Henny met appelsap. Hi. Je bent jarig geworden. Ja, klopt. Hoe heet je? Huh? Hoe heet je? Michaela. Hoe oud ben je geworden? 25. 25? Ja. Stel je voor, je bent 10 jaar geleden geboren. Hoe oud zou je dan zijn? Nu, 15. Ja? Hoe oud ben je? 10 jaar geleden. Dat 15 zijn, toch? Stel je voor, je bent 10 jaar geleden geboren. Hoe oud zou je nu zijn? 4. Oh, 21. Stel je voor, je bent 10 jaar geleden geboren. Hoe oud zou je vandaag zijn? Ja, 15. Nee, 10. Ik ga niet rekenen. Hey, ik heb een vraag. Je bent niet goed in rekenen? Misschien weet je deze wel. Iemand rent heen en weer in een park. Ja. Ja? Hey, 90 minuten. Terug, 1,5 uur. Hoe kan dat? Ja, hetzelfde. Dat is het. Zie je, je kan wel rekenen. Nee, dat is verstand. Oké, waar kom je vandaan? Dominicaanse Republiek. Hola. Ken je Curaçao een beetje? Noem 2 steden van Curaçao. Nee. Willemstad? Hoor je mij? Ik weet het wel, maar ik weet het nu even niet. Curaçao heeft maar 1 stad. We zijn een eiland. Curaçao heeft maar 1 stad. Willemstad? Ja. Dat was hem, ja? Je naam? Leisha. Oké, heb je het naar je zin tot nu toe? Ik kom net binnen, jawel. Het moet nog gaander worden. Ja, ik denk het wel. Voor wie ben je hier? Toesink. Toesink, ga je dansen? Nee. Ik ga niet mezelf en mij alleen. Kan ook. Het is ook gezellig. Ik heb 1 vraag voor jou. Je komt uit Curaçao zeggen, ja. Toch? Of je bent half. Oké. Noem 2 steden van Curaçao. 2 steden? Mauma, Santa Maria, dat zijn geen steden. Dat zijn wijken op Curaçao. Curaçao heeft geen steden. Goed zo. Zie je? Je bent wel slim. Ja, dat was het. Klaar. Oké, ik zit hier met... Hier. Maar heb je het naar je zin? Wat zei je? Heb je het naar je zin? Gaat wel goed. Voor wie ben je hier? Voor wie? Ja, voor wie ben je hier? Voor wie ben ik hier? Voor mezelf. Jezelf? Ja. Is er geen artiest dat je denkt, hey, hij moet losgaan zodat ik kan dansen? Nee, ik ben gewoon, er is een goede vibe hier, dus ik ben gewoon te chillen even zo. Ik heb een paar vragen voor jou, kijken of je nog scherp bent. Heb je gedronken? Wat zei je? Heb je al gedronken? Een klein beetje. Wat heb je gedronken? Ik heb een beetje liqueur 43, ken je die? Welke? 43. Oh ja toch? Die is lekker man. Daar worden vrouwen ook gek van. Zeker, je weet het al. Waar kom je vandaan? Ik kom van Curaçao. Curaçao? Ja. Oké, noem 2 steden van Curaçao. 2 steden in Curaçao? Santa Rosa, Santa Maria. Ja? Zeker? Zeker. 2 steden van Curaçao. Stad. Heeft Curaçao een stad? Wacht. Nee, Curaçao heeft 1 hoofdstad. 1 Willemstad. 1 Willemstad, ja. Dus dat is het. Ja, oké. Oké. Een jaar heeft 12 maanden. Ja. Sommige maanden hebben 30 dagen. Ja. Sommige hebben 31. Ja. Welke maand heeft 28 dagen? Welke maand heeft 28 dagen? Ze hebben allemaal 28 dagen, toch? Ja man. Thanks man, dat was het. Ja? Dus, oké. Hij is jarig vandaag, toch? Ja.
Hoe oud is hij? 21. 21. Stel voor, hij is 10 jaar geleden geboren. Hoe oud zou hij vandaag zijn? 10. Goedenavond, ik sta hiernaast. Hi, ik ben Sachi. Hey, wat kom je hier doen, man? Ik moet vanavond draaien. Wat ga je voor ons brengen? Beetje Caribbean vibe, ja. Het is Pachanga, Caribbean event. Shout-out Nix en Jozef. Dus, ik ga straks los. Ik laat die camera liggen, ik ga gewoon los. Ja. Oké, man. Hou ik je aan, hè? Ja, is goed. Ik ben het zat, ik wil even genieten. Oké, ik heb een paar vragen voor jou, man. Ja. Eerste vraag. Waar kom je vandaan eigenlijk? Suriname. Je bent daar geboren? Ja. Kijk Curaçao een beetje? Ja. Ja? Hoeveel steden heeft Curaçao? 1. Ja? En dat is? Willemstad. Maar noem nog 2 steden van Curaçao voor mij. 2 steden. Heeft Curaçao andere steden? Heeft Curaçao steden? Ik ken tot nu toe alleen Willemstad. Ja man, helemaal goed man. Volgende. Gelukkig. Gewoon kijken of je kan rekenen. Yes, zie. Ben je niet goed in rekenen? Nee. Je hoeft niet te rekenen. Gewoon scherp. Iemand rent in een park. Ja? Ja. Gewoon lekker aan het joggen, heen en weer. Zelfde route. Ja. 90 minuten. Maar opeens terugweg duurt 1,5 uur. Hoe kan dat? 90 minuten. 90 minuten is 1,5 uur. Toch? Ja toch? Zullen we nog eentje doen? Ja, let's go. Laatste. Oké. Een moeder en vader gaan picknicken. Samen hebben ze 3 kinderen. En elke kind heeft 2 kinderen. Hoeveel mensen gaan picknicken? Moeder en vader gaan picknicken. Samen hebben ze 3 kinderen. En alle kinderen hebben 2 kinderen. 11? Waarom? Moeder en vader gaan picknicken. Moeder en vader gaan picknicken. Samen hebben ze 3 kinderen. Elke kind heeft 2 kind. Hoeveel mensen gaan picknicken? Elke kind heeft 2 kind. Zeg toch? Je zei al, je kan niet rekenen. Waarom ben je aan het rekenen? Wat zei ik begin het interview tegen jou? Ik kijk alleen hoe scherp je bent. Ja, inderdaad. Moeder en vader gaan picknicken. Aha. Ze hebben 3 kinderen. Die 3 kinderen hebben elk 2 kind. Die moeder en vader gaan picknicken. Dat is het neerzien. Thanks man. Gelukkig is het niet gebeurd en niet dadelijk na mij. Waarom mensen, ik sta hiernaast. Vera, Mr. Flitsheid, volledig, toer. Broer, voordat jij even doorgaat, ik heb even snel 2 vragen voor jou. Ja? Ah, snelheid. De eerste, hoeveel steden heeft Cura? Hoeveel? Steden heeft Cura. Cura heeft er 1, dat is Willemstad. Bon, we gaan door. Hoeveel cijfers heeft de alfabet? 24. Fout. 26. Fout. 27. Fout. Letters. Cijfers. Oh, dit niks. Oh. Daar. Wow. Bon, de laatste. Ja. Een moeder en een vader gaan picknicken. Ja. Ja, ze hebben 3 kinderen. Elke kind heeft 2 kinderen. Hoeveel mensen gaan picknicken? Elke kind heeft 2 kinderen. Ja. Oh, dat betekent 6, 3 is 9, 11. Fout. Goeie, wat zeg ik hoor? Met wie sta ik hier trouwens? Met een vriend. Look at me. I look like I can't look. I don't care. En met wie sta ik hier? Hoe heet jij? Oh, zo, wauw. Ik wou je niet versieren of zo, hè? Skip. Je bent met een vriend hier, duidelijk. Ja, Maar wat is je naam? Tamara. Tamara? Aangenaam. Wow. Oké, ben je dronken? Aangesloten. Aangesloten. Wat drink je? Appelsap. Black. Black? Altijd black. Black met wat? Nooit mixen, hè? Black met wat? Black. Met Red Bull? Red Bull. Ja? Dat is nieuw. Black met Red Bull. Is dat nieuw? Nou, voor mij man. Ik ben geen drinker. Oh. Sahara. Dus nu heb je hem al. Jij bent geen drinker? Ik heb gedronken. Nu heb je hem al. Hoe bedoel je? Jij bent geen drinker? Nee. Ik heb gedronken. Nu heb je hem al. Oh, zo bedoel je? Ja. Ik ga je zeker hebben. Praat. Oké. Waar kom je vandaan? Rotterdam. Huh? Afkomst? Antilliaans, Dominicaans. Hola. ¿Cómo estás? Bien, ¿y tú? Yo hablo español.
¿Sí? ¿Un poquito o...? Un poquito no, que soy española. Ok, está bien, está bien, está bien. Tengo een paar preguntas para ti. Ik ga gewoon verder Nederlands hoor. Habla. Ken je Curaçao? Of ik Curaçao ken? Ja. Ik ben laatst geweest. Ja? Ik zweer, ja. Oké, dan weet je sowieso minimaal 2 steden in Curaçao. Sowieso. Zeg het maar. Montagnebouw. Ja. Montagnebouw en Terragora. Is dat goed? Heb ik iets gewonnen? 2 steden van Curaçao. Curaçao heeft geen steden. Eentje maar. Nee, hou op hè. Hou op met mij hè. Willemstad, dat snap ik. Maar kijk. Andere zijn wijken. Wanderbouw en Terragora zijn wijken. No, je maakt me jodido. Oké, luister. 6 centimeter en het vibreert in je mond. Wat is het? 6 centimeter en het vibreert in je mond? Je wil niet weten wat ik wil gaan zeggen. Ik wil het wel weten. Hun willen het weten. Ze willen lachen. 6 meter. Holy mother Jesus! 6 meter? Woe, in je mond. 6 meter. 6 centimeter. Wat Demi no? 6 centimeter. Wat doet Demi? Wat? Kom op maar, je wilt hier iets antwoorden op. Zet jij dingen op. Wat is 6 centimeter? Die gaat... Ja maar. 6 centimeter en het vibreert in je mond. Ja. Ik weet niet man. Ik kan wel dingen zeggen, maar ik weet niet of... Je weet toch? Ja, je kan wel zo met je wenkbrauwen doen, maar jij weet ook wat ik bedoel. Ik weet niet, zeg het maar. Hou op. Het mag. Je mag alles. Ah, wel bon. Zeg het maar. Dat is gewoon de shit. Wat dan? Precies dat. Wat dan? Dat. Elektrische tandenborstel. Nee. Wat dacht jij dan? Wat dacht ik? Je bent echt vies, peuk. Nee bro. Die Red Label, Red Bull, Black, sorry, die Black. Wij doen geen benzine hè? Luister. Ik ga nog 1 vraag. Ja. Een moeder en een vader gaan picknicken. Een moeder en een vader gaan picknicken. Ze hebben 3 kinderen. Elk kind heeft nog 2 kinderen. Hoeveel mensen gaan picknicken? Bro, doe die shit niet met mij. Wacht. Ja. Een moeder en een vader gaan picknicken. Ze hebben allebei 2 kinderen. Toch? Nee, ze hebben 3 kinderen samen. Oké, ze hebben 3 kinderen. Elk van die kind heeft nog 2 kinderen. 5, 9. 9. Sowieso fout. Hoe jij telt is sowieso fout. Nee, maar je moet me vertellen hoe jij telt dan. Hoe is 2 keer 3? 3 keer 2, sorry. Maar je komt dit doen precies vandaag. Ja, wanneer het pachanga is. Ja, ik wil je, weet je wat changa betekent in het parlement? Changa. Oké, schakmaat zetten. Ik wil je schakmaat zetten nu. Schakmaat. Hoezo doe je me dat aan, man? Oké, is goed. Geen moeder. Nee, wacht. Een ouder is 2. 3 kinderen. Allebei hebben 2 kinderen. Oké, wacht. Ik ben op 5. Met 2. 9 nog, bro. Ja toch? Ja. Maar ik zeg, een moeder en een vader gaan picknicken. Ja toch? En ze hebben 3 kinderen en die kinderen hebben elk 2 kinderen. Ik zeg alleen, de moeder en vader gaan picknicken. Ik heb niet gezegd dat die kinderen ook meegaan. Ja, maar waarom kom je die bullshit? Een moeder en een vader gaan picknicken. Ze hebben 3 kinderen. Oké. Maar ik heb niet gezegd dat die kinderen gaan mee picknicken. Bro, je hebt gelijk. Dus moeder en vader gaan picknicken. Dus 2 man. Juist. Heb ik het goed? Nu heb je het goed, ja. Zend het uit dan, hè? Oké, applaus. toch? Dankjewel, hè. Ik heb mijn best gedaan, hè? Ja, je hebt je best gedaan, zeker. Goedenavond, ik sta hiernaast. Goedenavond, ik ben Shen. Shen? Ja, dat klopt. Oké, op een schaal van 1 tot 10, hoe dronken ben je? Dronken niet, maar wel aangeschoten. Geef eens een cijfer. 7. 7. Aardig wat. Oké, ik ga even kijken hoe scherp je bent, ja? Is goed. Hoeveel cijfers heeft de alfabet? 26. Fout. Dat is A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Je kent het goed, maar het is fout. Hoeveel cijfers heeft de alfabet? Cijfer 26.
Fout. Bedoel je Latijns alfabet of het Russische? Gewoon de normale alfabet die we in Nederlands kennen. Nederland, ja, dat zijn 26. Ik blijf erbij, het zijn er 26. Cijfers? 26 cijfers. 26 cijfers. Ja, ik blijf daarbij. 26 cijfers. Inderdaad. Geen letters. Goedenavond, ik sta hier naast? Trix man, Trix. Je bent scherp, zeg je net. Ik zeg dat niet voor camera, je weet toch? Op een schaal van 1 tot 10, hoe slim ben je? 7. 7? Dat is best wel goed, man. Bro, ik ga niet, je weet toch, ik ga niet erg doen, je weet toch? Ik begin makkelijk voor jou. Noem 2 steden in Curaçao. 2 maar. Ja, man, Roman, ik kom van Curaçao, alleen Willemstad hoor. Ja? Ja man, Willemstad. En bandenbouw? Nee. Oké, man. Iemand rent in een park heen en weer, ja? Hij is gewoon aan het joggen. Heen, 90 minuten. Alleen maar 90 minuten. Maar opeens terugweg, 1,5 uur. Hoe kan dat? Omdat hij heen en weer 90 minuten is 130 minuten, je weet toch? Heen en weer, allebei. Ja, sterk man. Oké, man. Een moeder en een vader gaan picknicken. Samen hebben ze 3 kinderen. Die 3 kinderen, elke kind heeft 2 kinderen. Hoeveel mensen gaan op picknicken? Maar waar. Ze gaan op picknick met die 3 kinderen. Moeder en vader gaan picknicken. Ze hebben 3 kinderen. En die 3 kinderen, elk heeft 2 kinderen. Alleen moeder en vader gaan picknicken. Je bent scherp, man. Ja. Heb je nog niet gedronken? Huh? Heb je nog niet gedronken? Bro, ik heb 2 shows gehad achter elkaar. Ga drinken, man. Je bent toch scherp, man. Hey! Promo! Woe! Hey! Met wie sta ik hier? Ik ben Sienna, man. Ken je me niet? Hoeft niet hoor. Hoeft niet. Het is jouw mic, het is jouw show toch? Oké. Heb je naar je zin? Ja. Ken je ons niet? Nee, eigenlijk niet. Ga even naar YouTube. Hey, wie zijn dat? Me and my bitch, you know. Hey, bitch. Hey, bitch. Not too much. That's my sister though. Not too much. Wacht, ja. Wel respect hebben voor vrouwen, hè? Ja, toch? Mijn broeders. Juist. Wow. Ja, toch? Hit the bottom. Juist. Ze is lid. Ze hoort bij de roedel. Oké, ik heb een vraag voor jou, hè? Oké. Wat is 6 centimeter en kan vibreren in je mond? Lol. He came out with a crazy question. 6 centimeter en vibreert in je mond. Een wortel? I ain't going there. Een wortel. Wortel? Zet jij wortels in je mond? Sound dirty to me. I put good food in my mouth. I be eating good. Weet je like, why are you asking crazy questions? Maar wat denk jij? Aan een lul. Aan een wat? Kiowo. Ik had het gewoon over een elektrische tandenborstel. 6 centimeter. Es 6 ja. Elektrische tandenborstel. Het is zo'n. Yo pensé die aha. Hoe is het met je? Goed. Weet je? Kanisha. Waar kom je vandaan? Curaçao. Ja? Ja. Ga je het ook praten? Sorry? Ga je het ook praten? Ah, zeker. Praten? Kiba Kamibisa. Ik weet niet. Feliz noche. Dank je, papa. Dank je wel. Voor wie ben je hier? Ik kom gewoon voor de gezelligheid. Ja, voor niemand? Nee, niet. Je komt niet vies doen? Bampoed, ja. Bampoed, ja. Oké, ik heb een paar vragen voor jou. Ja? Mag dat? Ja. Oké. Noem 2 steden van Curaçao. 2 steden van Curaçao? Willemstad. En? Dat is het. Weet je dat niet? Je komt uit Curaçao. 2 steden. 2 steden? Willemstad is toch de hoofdstad van Curaçao? Ja? Ja, maar dat is het. Nou dan, helemaal goed. Dat is het. Oké. Hoe slim ben je? Van een schaal van 1 tot 10. Een 8. 8? Oké. Dan weet je deze sowieso. Hoeveel cijfers heeft het alfabet?
Geen. Het alfabet bestaat uit letters. Oké. Een moeder en een vader gaan picknicken. Ze hebben 3 kinderen. Die 3 kinderen hebben elk 2 kinderen. Hoeveel mensen gaan picknicken? Kan je het nog een keer herhalen? Een moeder en een vader gaan picknicken. Ze hebben 3 kinderen. Elke kind heeft 2 kind. Hoeveel mensen gaan picknicken? 2. Wat? Hoezo? Want Kom je je daarbij? zei net dat de moeder en vader gaan picknicken. Die kinderen dan? Daar zei niks over. Oké. Je bent slim, man. Heb je gedronken? Een beetje wel. 6 centimeter en het vibreert in je mond. Wat is dat? Wat? 6 centimeter en het vibreert in je mond. Tandenborstel. Tandenborstel. Hoe wist je dat? Ik ben gewoon slim. Maar je zet niks anders in je mond. Nee. Oh wow, we gaan fiets doen. I see. Doe die fles uit. Ik zeg je eerlijk, ik hou er niet van als jij met de mic voor me staat, want je komt met moeilijke vragen. Wat zei je? Ik hou er niet van als jij voor me staat met die mic, want je komt met moeilijke vragen. Vorige keer ging het wel goed, toch? Ja. Wat was het? Een ijsbeer in Amerika? Hallo. Oké. Ik sta hier naast. Ik sta hier niet first. Oké. Ik heb een vraag voor jou. Een moeder en een vader gaan picknicken. Ze hebben 3 kinderen. Elk van die kinderen hebben nog 2 kinderen erbij. Hoeveel mensen gaan picknicken? Bro, ik ben niet gekomen om te rekenen, broer. Ik wil niet eens mijn hoofd erop zetten, broer. Je hoeft niet te rekenen, ik ben op camera, man. Een moeder met 3 kinderen is gekomen om te picknicken. Moeder en vader gaan picknicken. Ja. Ze hebben 3 kinderen. Maar die moeder en vader zijn ook kinderen. Elk 2 kinderen. Maar die moeder en vader zijn ook kinderen, toch? Toch? Ik ga niet rekenen, maar zeg maar al die kinderen plus die moeder en vader. Alleen die moeder en vader gaan picknicken. Oh. De rest lelijk. Broer, is te moeilijk, broer. Ik is te moeilijk. Ik kan niet nadenken. Yes mensen, dit was het weer. Mijn naam is Dio van Gebroeders Wolf natuurlijk. We hebben net mensen wat vragen gesteld van alles en nog wat. Mensen zijn niet meer bekend, is gedronken en al. Dit is Pachanga in Villa Italia. Gaande aan, geloof mij, het was gaande. Je bent er niet. Volgende keer, volgende sessie moet je er wel zijn. Vergeet niet te abonneren op het YouTube kanaal van Gebroeders Wolf. Volg, like ons op Insta, TikTok en Facebook. En je weet wanneer en waar we zijn. Ciao, tot de volgende keer. Hey, esse aqui tá o mais, mas entende assim? No stay. Cadeira. No. Toer, kem, nog steeds. Toer, shing. Esse aqui tá fura. Volledig, nog steeds. Toer, Pachanga on. No, Candela. Firma 3. Ah! Bosan Sakaba, ele Seta O, Bosan by check Kona, New Latin Wave, Corso, let's go. Undo sig Maika Akbanda, Kakis, Sende, let's go. Hey, Swa, Pachanga, Toer, Kem, Vera flits uit. Pipiu! Saru, Babotei, Atrobe, volgende keer. Black Edition, White Edition, Antiano Edition, Shing. Backstage nos dá aqui.
Sende. I see. Ja, maar Mati, zo pare. Sino, Pachanga. Lagi Hennessy pap, ya gewoon. Miria. Pachanga! Ate, wat ik ben. De contact. Long time. Ja, echt. Hij is hier. Hoe gaat het? Hij zit aan met je. Het gaat nu een stuk beter. Wat wij zenden? Ze komt blij met deze in. Het gaat nu wel een stuk beter, man. Ik weet, ik ben niet met jou toch hier. Ik kan even de kussen. Waar? Kijk, die besteedt wat ik bij. Bel hem toe. Ah, jammer. Oh, mi mesti ibu tahu, Miriam, wacht. Saya kira mi mesti ibu mais orang. No, assim, você passando no duche, bisa mi ai. Você acaba sende. Steve tá me trobe. Ora. Que base, você anda aí? Onyx. E o que você anda? Bisa para aqui, ó. Wow, noite, nós temos para chilar, good vibes only. Você quer coisa bai. Mano, de me trek saber só optreden onder de zoos, que ó. We não se vira com fies. Was a fies? Da quer all black por nada? Bij Kantas, ja? Hier zo, neem de mic. Zeg wat. Neem de mic. No, ele de Melia na Pachanga. We mensen Pachanga things. Sende.